Kijk nou zelf hier rond hoe fantastisch het is, hoe mooi het landschap hier is. 's Ochtends als we opstaan, dan is dit het eerste wat we zien en dan beginnen we de dag gewoon vrolijk. Het duurt even, maar als ze ook hun hart voor je openen, het zijn wel allemaal hele mensen. Ja. Wil je met mij dansen? De salsa. Even een kwartier in de auto gaan zitten en dan kom je in een ander gebied. En dan denk je, yes, daar doe ik het voor. Dat is vele malen leuker als de Randstad. Want in de Randstad flikker je alleen maar in de Noordzee. Verder kan je niet. Uitstekend werkklimaat. Er zijn enorme mogelijkheden voor bedrijven om zich hier te vestigen en hier uit te bouwen. Leuk, dit is onze jongste medewerker. Het is altijd leuk om even te laten zien. Ik voel mij ook hier heel goed opgevangen. Er zijn heel veel mensen waar ik een band mee heb. Zuid-Limburg is voor ons thuis. Altijd opnieuw thuiskomen. Hé, hallo, rustig mee. Je kan hier zoveel en wat het met je doet, het opent je. Het is mijn stad, mijn land, mijn mensen. Hier ga ik mijn kindjes maken. Absoluut.